Ja, dit vind ik toch echt wel het leukste spel van de hele kermis. Wat is jouw mooiste herinnering aan de kermis? Klanten. Plezier van de klanten. De zon schijnt, het is een mooie dag. Het is druk in de horeca, zoals je ziet. We gaan vandaag een rondje horeca doen. Maar eerst, we gaan even een gokje wagen. Dit vind ik toch echt wel het leukste spel van de hele kermis. De kamelenrace. Zoals je net hebt kunnen zien, heb ik meegedaan aan het Rad van Avontuur. Jij kunt natuurlijk ook meedoen met het Rad van Avontuur. En laat even een reactie weten onder het filmpje waarom jij mee zou doen, krijg jij van mij 3 bossen. Nou, ik sta nu bij Ria van Ons Caféke. En er wordt flink op muziek gemaakt hier. Ria, heb jij nog een hele mooie herinnering aan de kermis? Ik ben heel klein begonnen, eigenlijk met een podiumwagen. Toen eigenlijk eerst mijn parasols, toen mijn podiumwagen. En nu is het voor zover dat ik ook trusten heb en meer uitgebouwd. En gewoon goed, leuk. Wat kunnen we eigenlijk nog meer verwachten tijdens deze kermis? Nou, morgen hebben we karaoke. Dat is in het café. Daar ben ik nu een paar weken mee bezig. Dat slaat heel goed aan, dat is heel leuk. En een dinsdag, de dolle dinsdag. En dat is eigenlijk wel een beetje mijn ding. Ik doe heel graag versieren, dus die wordt allemaal roze en er komen heel veel mensen uit het bos. Ik heb hier een gay club zitten in Ons Caféke, dus er wordt alleen maar meer. En ja, ik zie wel dinsdag. Komt goed. Dat wordt een dolle dag. Nou, dat is een mooie afsluiter. Ik zou zeggen, geniet nog van je avond. Dankjewel. En wij gaan ook nog even een dansje wagen. Nou, jullie succes. Dankjewel. Ja, ik sta hier naast Saskia van de Keizer, bovenop het podium in de Eikenboomgaard. Nou, Saskia. Hoe gaat het tot nu toe? Helemaal super. We zijn super trots. Ja, echt. En het podium is dit jaar bovenin, boven de straat. Hoe ervaar je dat nou? Volgend jaar weer. Super. Heel veel reacties, positieve reacties. Echt helemaal super. Wij zijn zo blij hiermee. Iets top neergezet. Zo ben ik het. Hey, en wat is jouw mooiste herinnering aan de kermis? De klanten. Plezier van de klanten. Ja. Ik zou zeggen een mooie afsluiting. De muziek gaat weg. We gaan afsluiten. We gaan nog even een dansje wagen. Ik zou zeggen tot morgen. Tot morgen. Doei.